Als je de diagnose krijgt dat je een hersentumor hebt, dan denk je eigenlijk van ik ga die. Dat is het enige wat je denkt. Je wil niet die, je wil leven. Nou, dit is eigenlijk mijn hele verzameling. Ik heb in totaal 8 bakken. Nou, die bakken probeer ik eigenlijk al je vol te krijgen. En dat doe ik samen met heel veel vrijwilligers die mij daarbij helpen, want alleen ken ik dit niet meer. Ellie leeft intussen zo'n hier met de diagnose. De hersentumor lijkt het stabiel, maar kan elk moment groeien. Ze stiet onder controle. Dan valt je hele leven eigenlijk in duigen. Hè? Ik bedoel, je wordt ziek en dan raak je je baan kwijt. Ja, en dan? Wat blijft er dan van dat jaar? Dat was eigenlijk heel iets. En dan maar zien van, hoe kan ik mezelf weer worden? Maar Ellie wil er een positieve draai aan Jan. Ze zamelt blikjes en dopjes in om yield op te heljen. Dat wordt verkocht door de ijzerhandelaar. In heel Nederland staan sammelpunten. Of de mensen brengen het bij Ellie thuis. Voor mijn sociaal leven wie altijd heel druk. Ik mocht graag voor iedereen klaarstaan. Dat rek ik dus de ek kwijt. Maar doordat mensen nou bij mij op het heim blikjes brengen, dopjes brengen, heb ik ook weer contact met mensen. En dat vind ik dus ook nog heel fijn. Zo'n een paar weken zit er stagejild op blikjes. Er worden dus minder blikjes voor het smieten op een stritten. Toch hoopt Ellie haar yieldbedrag op te heljen. En dat liep het ik wel goed te komen. Ik wil eigenlijk 100.000, maar daar hiek zie je niet van rekenen. Maar ik denk, mijn zij zie je winkel op over de 70.000. Dus ja, ik denk dat ik het een beetje bijstel naar boven. Een doel is natuurlijk heel belangrijk. Als doel hast in je leven, ik ga elke keer jouw doel. En dat probeer ik na te streven. En dat houdt mij op de been.